zelf vind het niet zo erg, maar voor de mensen in Breda zou ik het wel heel erg vinden namelijk. Breda nu. Je weet het meteen. Breda wordt volgend jaar zo'n 1,5% duurder voor de belastingbetalende Bredanaars. Dat blijkt uit het rapport dat is gepresenteerd door financieel wethouder Geertje Bos. Wij gaan vragen wat de inwoners van Breda hiervan vinden. Wat vindt u ervan dat de belastingdruk voor belastingbetalenden volgend jaar omhoog gaat voor de inwoners van Breda? Dat hangt ervan af waar die belastingdruk voor gebruikt wordt. Als die belastingdruk wordt gebruikt om voorzieningen voor de bewoners te maken die goed zijn, dus sportvoorzieningen, gezondheidsvoorzieningen, apotheekvoorzieningen, dan denk ik dat het een goed iets is. Als er geen goede motivatie is voor die verhoging, dan vind ik het gewoon dat het niet door moet gaan. Nou, ik kom persoonlijk uit Kaam, maar mocht dat bij ons zo zijn, dan zou ik willen dat dat geld ten goede komt aan mensen die het heel, heel moeilijk kunnen betalen. Als de prijzen verhoogd worden omdat de gemeentelijke belastingen verhoogd worden, omdat afvalverwerking duurder wordt, ja, dan moet het eigenlijk in principe alleen maar naar de kosten gaan van de afvalverwerking en niet naar andere zaken. Dat vind ik wel een beetje jammer. Alles wordt duurder op het moment. En afval, ja, je kan er niet omheen, je moet het kwijt. Dus je wordt eigenlijk gedwongen om 1,5 meer te betalen, toch? Ja. Ja. Wat vindt u ervan dat de opbrengsten dan van dat geld dat mensen meer betalen bijvoorbeeld wordt besteed aan 6.000 nieuwe woningen? Tja, wat vind ik daarvan? Die zullen er ook moeten komen, maar misschien dan andere doelen, meer voor milieuachtige dingen dan weer woningen erbij. Ik zelf vind het niet zo erg, maar voor de mensen in Breda zou ik het wel heel erg vinden namelijk, want alles gaat omhoog. Hè? Belasting gaat omhoog, van 6% naar 9%. En ja, de woningen gaan omhoog, je ziet het. Om vuil te dumpen gaat dan omhoog, alles gaat omhoog. Waterschapbelasting gaat omhoog. Ja, voor de mensen hier in Breda vind ik het wel niet zo leuk voor ze eigenlijk, om eerlijk te zijn. Breda nu. Je weet het meteen.